wat gezellig hier. Oh man, Hartstikke leuk. Kesterdel. Nou, daar staan we daar. waar winter? Oh ja, dat is Oh, net zo. hier, we binnen naar bezig. Oh. Gewoon de vrijheid. Ik ga toch even vanuit de bewoners. Wij moeten zelfs gewoon het initiatief nemen om even de gang op naar je op visite. Meestal binnen ontspannen er in de groep. En we zijn wel weer met wat activiteiten begonnen, maar we merken wel dat mensen wel heel wat weer in een nieuwe ritme komen moeten. Het moet echt weer opbouwen, daar moet weer in investeren. Als mensen weer wat activeren, motiveren om weer naar activiteiten te gaan. Nou, in principe hebben we natuurlijk nog wat meer lucht gekregen. Het geeft natuurlijk het jouwt ook een stukje rust dat we nou geen besmettingen in Bruggelenkamp meer hebben. Onder het personeel natuurlijk en ook de meesten. Dus we hebben natuurlijk een hele sfeer die het hebben, maar we zijn blij dat we nou op dit moment coronavrij binnen. Ik heb het altijd wel gezellig fouilleren, dus ik bedoel, daar heb ik helemaal niet geen last van of niet of niks, helemaal niet. Nee, want ik heb er ook te genaaien. Ik mag graag lezen en visite. Ja, volle kamer natuurlijk net. Soms wordt er maar in de week komen, hè. Ach, heen. In principe hebben we natuurlijk wel dat we de orometer natuurlijk wel proberen te handhaven. En de bewoners mij natuurlijk wel weer wat dichter bij elkaar zitten. En het is wel zo dat er weer wat meer mensen in een ruimte maaien, dus dat is er wel verhoren. Vredemiddags, ik vaar een borreltje naar beneden. Maar er wint maar zo weinig. En het weet over het hele huis, dus ik snap het niet. Dus er wint maar heel weinig mensen in de kamer. Ik vond er net zo volle oren. Want ik ken de mensen verder hier echt net zo. Dan zal ik je Westerijnders, hè? Ja. Waar ik vooral heel blij om ben, is dat we gewoon net met de moeilijkkapjes op hoeven, zolang we die 1,50 meter garanderen kennen. Dus dat is heerlijk. De meeste sjoggens gezicht weer. Dan hast al een hele hoop contact dan dat je zo'n kapje op hebt. Dus dat is al een heerlijke verroeming. We hebben bijvoorbeeld van de week een barbecue, een bingo barbecue organiseren kent voor de meesten. We hebben net de hele groep in een keer, dus geen groepen van 60. Maar dat vinden we echt net eens zo fijn. De meesten vinden het fijn dat de groepen iets liet binnen. Dus ongeveer 34 mensen komen bij de barbecue. En dan hebben we 2 keer in de week. Nou, kost misschien qua personeel al je wel wat meer. Maar er zijn zoveel dingen binnen het troggingen de laatste 2 jaar. Dus ja, dat doen we gelukkig net zo moeilijk hoor. Nou ja, we jaren natuurlijk in de media natuurlijk wel een hele prut over de Delta variant. En dat is natuurlijk ook wel zo, we weten gewoon net, we kunnen het in de toekomst zien hoe het komt. En we blijven gewoon zelf, zo zitten we hier al je wel in elkaar dat we positief blijven en gewoon positief zien blijven naar de toekomst. En omdat we net weten wat er komt, leven we in principe gewoon van het moment. En we houden de updates van de organisatie in de gaten. En dat is natuurlijk ook wat er vanuit het RIVM de richtlijn komen. En zo werken we. En als het nodig is, dan stellen we alles weer bij. Ik liep me net, ik ga me nooit leiden laten door angst. Wil ik echt net. Dan houd ik me toch even vast onder dingen die het wel kennen. We kennen net in de toekomst zien, dus de tijd zal het hem leren. En we genieten nou van de vrijheid die we nu hebben. En hoe die bloot en hoe die zich ontwikkelt. Ja, kerst doet ze, ik ken net. Dus ik ben er nog heel blij mee wat de ruimte die er nou is. Dus zowel voor medewerkers, personeel, vrijwilligers die weer een beetje komen. Dus wat ik zei over die bingo barbecue, daar heb ik weer wat vrijwilligers bij. Die ben ik weer blij dat ze weer wat voor de meesten budgetten kennen. Dus
Ja, zo.